Officier van Justitie Henk Maus, die eerst 20 jaar. Wat vind je van die straf eerst? Dat vinden wij te veel. Wij vinden dat er goede redenen zijn om een lagere straf op te leggen, omdat dat nu eenmaal gangbaar is voor dit soort feiten in ons land. Maar ja, het is een hele geruchtmakende zaak. Je cliënt had hem heel lang stilhouden, hele streek in opstuur. Dat klopt, maar dat geldt bijvoorbeeld ook voor de zaak van Andrea Lute. Ook daar is sprake van verkrachting en moord op een 15-jarig meisje. 17 jaar stilte en daar heeft de rechtbank 15 jaar opgelegd. En wij menen dat dat een juiste toepassing is van het huidige strafklimaat. Dat verwacht je ook, dat het ongeveer een 15 jaar wordt zullen we Nou, wij hebben betoogd met de wet met de jurisprudentie met name in de hand dat het niet meer dan 15 jaar zou moeten zijn. Had jouw klant Jasper S. had hij een wol of net hier op een kaart spelen? Want ik heb weer wat discussie over gehoord voor de rugbank. Ja, dat klopt. Nou, we hebben daar vandaag ook de psychiater en de psycholoog over gehoord. Die zeggen dat het zeer wel mogelijk is dat hij zo instrumenteel bezig is geweest, zo druk geweest met zijn handelen, dat hij niet heeft nagedacht en dat hij bepaalde dingen gewoon niet geregistreerd heeft. Daarnaast zou het zo kunnen zijn, zei ook de psychiater, dat hij bepaalde dingen heeft verdrongen in verband met de verwerking. Want het is voor hem ook een traumatisch gebeuren geweest. Dat wil niemand horen, dat begrijp ik ook wel. Maar hij heeft die afgelopen jaren ook geprobeerd om dat, populair gezegd, een plaats te geven. En het kan best zo zijn dat hij een aantal hele confronterende details heeft verdrongen. Aldus de psychiater, niet alleen aldus de verdediging. Daar komt nog bij dat hij ook een aantal details heeft genoemd die hij niet had hoeven noemen en die best belastend voor hem waren. Misschien niet in strafrechtelijke zin belastend, maar wel in die zin dat er toch anders naar hem gekeken wordt. Dingen die hij, als hij erover gezwegen had, waren ze nooit bekend geworden. Ja, een dier dat niet tred je niet lang het mes bewaart. Ja, ook dat. Hij had kinderlijk eenvoudig kunnen zeggen, ik heb destijds het mes in de zandgrond van de Woude gestoken. Maar dat heeft hij niet gedaan. Hij heeft verteld, dit is het mes. En ik vond dat natuurlijk ook, van wie doet dat? Iedere dader probeert zo snel mogelijk van dat mes af te komen. Hij heeft gezegd, ik heb dat eerst bewaard omdat iedereen weet dat ik zuinig op mijn spullen ben. Het zou opvallen als ik dat mes kwijt zou zijn. En daarna, of in de jaren daarna, is het meer het bij zich houden van dat mes een soort permanente boetedoening geweest om hem eraan te herinneren dat dat nooit meer mag gebeuren. Laatste vraag, officier van Justitie Maus zei van wie moord. Jo, binnen dat net mij meer. Nee, wij zijn het daar niet mee eens. Wij vinden dat, zeker gelet op de nieuwe eisen die de Hoge Raad daaraan stelt, dat er geen sprake is van kalm beraad en rustig overleg, maar van een plotselinge opwelling waarin het heel snel is gegaan. En dan is het dus geen moord, maar gekwalificeerde doodslag.